Nou vreeg ik me gauw eens af wat het is dat ik weer op een fiets stap om eruit. Is het omdat ik zo van fietsen houd? Is het omdat ik graag Azië maai? Is het om een longen skippen? Is het om de stadjes die ik tjin kom? Is het omdat ik graag boetendoor ben en van het boetendoorleven houd? Is het omdat ik uitentroog alleenig wezen wil? Is het om de mensen die ik onderwijs moetje? Is het omdat ik een grote milieuridder ben en door deze wijze mijn ecologische footprint verlietje wil? Mij denkt dat het een combinatie is van al die facetten. Bovenal is het een beschate onreis die me dreeuwt, dat ik daarom de zo uitentroog uitmat. Op het eerste gezicht kom ik vrij kalm en bedaard oer, maar dat is eens misschien. Een zitten god ha ik net recht. Ik moet altijd wat dwaan, altijd een dwaande wijze, oors is het verlenen tijd. Dat komt Calvinistisch oer, maar het komt bij mij meer uit een innerlijke onreis waaien. Waar die waai komt, ik weet het net, maar die is er en hem het zwaaien oplissen, ken ik net. Daar komt nog eens bij dat bij wanneer men één keer een grotere fietstocht ondernomen had, men pakt wordt door dat virus. Het is als een eerste tattoo, daarna was het een grotere en meer hebben. Dat is mijn fietsreizen extra, was het weer de skonk over het zeel zwaaien om die op onbekende paden uit te beligen, op nieuwe plakken te sliepen en interessante mensen te moetjen. Los van het burgerlijke en maatschappelijke leven en de vrije vrijheid in. Alle keren als ik weer thuis ben, dan stiert een nieuw avontuur alweer op het programma. Het is die onreis die ik mijn omdenken opeesket. Het is als een oude leefde, dat is heel tijd weer bij uitkomst. Likwijls vind ik het heel dan net slim om heel tijd weer bij haar uit te komen.